Yo mensen, welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Robin, dit is Rupkanaal. En dit is weer een nieuwe, nieuwe autotune video. Want er is weer een nieuwe mooie auto bij Benny's. Dus laten we even lekker gaan opstaan. En dan laat ik jullie even de nieuwe auto zien. Die wat bij Benny te koop staat. We gaan lekker naar Benny's. We gaan naar Stok. En hier staat een nieuwe mooie auto. Het is de Deobouchi Spectre. En het is volgens mij een sportauto. Want hij kost maar een kleine 6 ton. Dus dat valt wel mee. Dus laten wij hem gewoon lekker in zijn rood bestellen vandaag. We bestellen hem. Gooien hem in de garage. En we hebben geen plaats. Oké, dan gooien we hem gewoon lekker hierin. Hoppakee. En we hebben alweer 6 ton uitgegeven. Vinden jullie dit nou een leuke video? Ram dan zeker keihard op die like knop. Zouden jullie mij heel erg mee helpen. Nou, laten wij maar gewoon lekker even hier naar buiten gaan. En we gaan even lekker even chicken. Oh, mevrouw. We gaan gewoon lekker naar beneden. Zijn die trouwens aan mijn mooie kantoor. We gaan gewoon... Even kijken naar de ground. We moeten even een klein stukje rijden. Dus laten wij alvast even gewoon lekker naar beneden gaan. We gaan even, we zijn er bijna. Kleine paar meters. Hop, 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 hop. Oh, hier staat een random auto voor de deur. En allemaal. En we gaan eens even kijken hoe die nieuwe auto uitziet, jongens. En dan gaan we eens even lekker naar Benny's. En dan gaan we deze auto eens even fully upgraden. Ik hou er toch altijd wel van nieuwe auto's. Oh, het is hier een beetje empty in deze garage. Nee jongens, grapje. Die staan allemaal in mijn office garage. Ik moet daar nog eens even eentje bij kopen. Maar goed, hoe is mijn eerste indruk over deze auto? Ja, hij is een apart klein. Een stukje rijden naar Benny. Ik moet helaas, ik moet ook weer een weepoon zetten jongens. Want ja, hè. Ik speel nog niet zo lang GTA, not. Maar goed, we gaan weer lekker verder. Oh shit, dit is alweer het slipbakkie. We gaan even een beetje testen hoe die is als die non-custom is. Oh, oh, lekkere stunt jongens. Oh shit, oh, wat doet hij nou? Oh fuck, hier rijdt een tank jongens. Oh, wegwezen, wegwezen, doei tankie. Oh, dat ging bijna fout jongens. Dat ging bijna haastig fout. Nou goed, we gaan weer even lekker verder. Gaan met die benden. Gaan met die benden. Shit. En ik mis de afslag. Gaat ze die. Dus ik moet afslag. Het is wel een fijn bakje, jongens. Nu vervalt ik mijn best mee, ondanks. Oh, aan de kant, aan de kant. Nou, we gaan eens even kijken. We zijn bij Benny's, jongens. We zijn bij Benny's. Dat is maar een kleine paar honderd meter. Hop, hop, hop. Zo, lekker, jongens. Oh, we gaan eens kijken wat wij van deze auto kunnen gaan maken. Hallo, Benny. Ik kom weer even mijn geld uitgeven hier, oh. What you looking for? Het is de Deobouchi Spectre Sport. Het is weer een sportkast, jongens. En we beginnen met een repair vehicle, $235, en we gaan de upgrade. Oh nou, dat valt wel mee, $190,000. En, oh nice. Hij wordt alweer lekker breed jongens, lekker breed. En armor gaan we upgraden, we gaan er gewoon even lekker snel doorheen. Brakes, race brakes, we gaan gewoon helemaal. Oké, bumpertjes, bumpertjes. Wat hebben we allemaal? Oké, sneeuwschuiven, nog een sneeuwschuiven. Nog grotere sneeuwschuiven. Ik hou het een beetje beperkt houden eigenlijk. Even kijken hè. Secondary. Hoe gaan we dit dus aanpakken jongens? Put your feet
Dat is zwart, dus dan moeten deze sowieso ook zwart zijn. Kijk wat we hebben, hè. Primary skirts, deze zijn wel vet. Deze zitten. Deze gaan we doen, denk ik. Nog helemaal zwart. Breekt het een beetje. Oké, laten we deze maar doen. We kunnen ook deze doen. Oh, die zijn wel echt dik, jongens. Nee, deze vind ik niet mooi. Deze zijn ook wel vet. Deze zijn iets te klein. Oké, laten we deze maar doen. Oh, oh nee. Back. Spoiler. Even kijken, we hebben deze kleine. Ik wil eigenlijk niet te groot. Ugh. Ugh. Jezus. Wat een sneeuwhap, jongens. Waarom hebben we zo... What the fuck is dit? Nee, dat vind ik niet mooi. Ik ga gewoon zo'n witte. Maar wel niet te groot. Deze hier, denk ik. Ja, deze gaan we doen. Oké, okay, check. All dressed up. Lekker omlaag. Hoppakee. Oeh, jongen, hangt die laag. We gaan eerst even lekker terug naar de lights. Neon kitje eronder. Neon color. Black light, eigenlijk. Maar even kijken. Hoe ziet het groen? Misschien hebben we hier wel. Oh, electric blue. Dat is misschien wel wat mooier. Oké, we denken pakken deze wel. Oh, ik gooi weer geld erdoor voor niks. Ja, maar niet uit, jongens. Maakt niet uit. We gaan even naar het interieur kijken. Dash. Street interieur. Oké, dit is ook wel vet. Dit. Nee, street interieur. Hoppakee. That's a beautiful thing. Klokjes. Likken digitaal op. Voel je de duurste wat je kunt krijgen, natuurlijk. Ja. Deze doen we deur. Kapon. Nee, gewoon laten gaan. Oh, het zou vet zijn als we blauwe riemen hebben, maar dat hebben we zeker niet, hè. Nee, oh, kak. Ik doe deze wel. Deze. Oké, okay, sportzoeltjes erin. Steering wheel. Lekker mooi blauw. Oké, okay, deze dan. Kleine blauwe accent erin. Like, lala. Froze white. Ice white. Ja, ice white, jongens. Roll cage. Oké, okay, dat is ook wel vet. Ik zie je niet normaal moe. Nou is het helemaal. Full roll cage. Dash roll cage. Ah, moeilijk, moeilijk. Padded. Oké, okay, pak ik deze wel. Full. Hoppakee. Oh, dit ziet er wel broeder uit, jongens. Oh, ik wil eerst even die video doen. Ah, dit moet ook erop. Transmission erop. Hey, suspension hebben we al. Turbootje erop. Wielen. We gaan ze eerst even. Oh ja, we moeten eerst natuurlijk even wielen. Ik ga hier gewoon een paar dikke sportwielen opgooien, hoor, jongens. Even kijken, wat is mooi, wat is mooi. La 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 la. We moeten echt gewoon een paar dikke velgen op. Oh, wat is lelijke wielen, jongens. Hebben we deze dan? Kijk, daar was ik naar op zoek. Goed, deze zijn wel vet. Dan kunnen we, deze kunnen we misschien buitenkant een wit randje geven. Of een blauw randje. Ja, dat gaan we worden. Kijk wat het gaat, jongens. Wat ik in gedachten heb. Wheel color. Ja, zeker gaat dat. Oké, we doen het blauw, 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 blauw. Oké, jongens, vergeef me als ik een beetje druk ben af en toe. Oh, oké, we hebben alleen deze blauw. Deze blauw. Deze is misschien het mooiste. Oké, we pakken wel babyblauw. Deze hier. Bright blue. Jongens, het heeft wel wat dat blauw, hè? Ja, ik vind het wel een stoere bakkie. Nou, tires. Tire design. Custom tires. Uiteraard. Bulletproof tires. Hoppakee, hoppakee. Blue tire smoke. Het is dus wat anders, hè, jongens. Als dat die standaard kleuren, heb ik nou eens even deze keer een even deze auto ervan gemaakt. We kunnen alleen nog even de ramen blenderen, wat we natuurlijk uiteraard gewoon doen. En dit is denk ik onze auto geworden, jongens. Hoe vinden jullie hem? Ik vind hem echt super brut.
Oké, wat kijken we die uit hebben uit. Hopelijk is het een beetje overdag. Even een hij ziet er wel echt vet uit. Wat vinden jullie nou jongens van deze auto? Laat me even weten in de comments. Ik was op een cabaret zoeken. Kijk hoe dat beestje rijdt jongens. Hij slipt al een beetje met dat blauwe blacklight of blauwe blue light. Nee, een keertje heeft wel wat. Hij is niet super snel, maar het is volgens mij wel een wendbare auto. Vooral omdat hij zo breed is. Oh, kan ik vliegen? Oké, we gaan eens even een bochtje nemen hier. Oké, dit is misschien niet het meest geschikte bochtje, maar... In principe gaat hij wel lekker smooth erop. Even lekker door de tunnel. Oh, stuur makkelijk bij. Ja, jongens, het is wel een goede aankoop. Ik ga hem uiteindelijk nog eens even vergelijken in races. En dan laat ik jullie zeker weten hoe deze auto dan is geworden. En we gaan hier nog eens even een bochtje naar rechts. Oh, dat was niet zo'n mooi bochtje. Oké, jongens, dit is onze nieuwe auto geworden, jongens. Even wat, weer blauw. Oh, heet ik je Rolls Royce, man. Maar goed, met deze woorden sluit ik de video af voor vandaag. Vonden jullie het nou een leuke video? Vergeet zeker even niet de blauwe duimpje te duwen. En ben je nog niet geabonneerd? Doe dat zeker even hier beneden. Dus dankjewel en ik zeg, zat tijd. Later.